hier op de foto. Ja, mag je op de foto? Niet voor langslopen, lukt het vast. Ondertussen, jongen. Ja, ik zit er ook iets ziek in die zin. Ja. Had een mooi plekje begonnen, maar had ik niet. Oh, zo. Ja, die hebben hetzelfde. Ja. Als je bent hier is hetzelfde. Ja, zeker niet op de natte dagen. Dat zie je dan niet. Het is nooit goed. Waar is het? Ik heb erin staan. Ja, dan hier bij de uitslag veulen nummer 1. Ze zijn wel een goed ontwikkeld veulen die lang gelijnd is.
We zouden het hoofd graag wat sprekender willen zien. De hals heeft voldoende lengte, is ook voldoende verticaal gesteld. De rug is voldoende sterk, de lendenaansluiting zou wat sterker kunnen. Het kruis heeft voldoende lengte, is wel wat hellend. Het beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit zien uitstralen. Ook het achterbeen is wat gehoekt. In stap zien we voldoende ruimte. We zouden wel graag wat meer buiging in het achterbeen willen zien en wat krachtiger kunnen stappen. Ook in draf maakt hij wel houding, zet zijn hals er wel goed op, maar zou hij in zijn romprichting wat meer opwaarts kunnen lopen, zou hij ook wat meer kracht kunnen hebben. Wordt vandaag een derde premie.
Dan hier bij de uitslag veulen nummer 2. Zal voldoende lang gelijnd veulen. Iets meer voorbeenlengte zou niet meer staan. Die voldoende sprekend is in het hoofd. Ook veel halslengte heeft. Ook die verticaal gesteld is. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Wel een correcte kruislegging en voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De achterbeen is een fractie sabelbenig. In de stap is wel een actieve stap. Maar zouden we graag iets meer tact willen zien. Wel voldoende ruim. In draf zien we wat hoog ritme. Zouden we graag zien dat hij wat meer in balans kan komen. Ik krijg vandaag een derde premie. Voor een hogere waardering zouden we graag wat meer overtuiging in de beweging willen zien.
Ja, nou hier bij de uitslag veulen nummer 6. Dat is een voldoende rastypisch veulen die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Hij wel een voldoende sprekend hoofd heeft, voldoende halslengte en verticaal gesteld. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, misschien een fractie hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, ook correct qua standen. De stap is wat kort en ja, ook wel wat gehaast. Maar in draf laat hij veel houding zien met een heel goed zweefmoment en veel souplesse. Krijgt vandaag een tweede premie. Ja, dan de uitslag veulen nummer 46.
Het is een goed ontwikkeld veulen, ook lang gelijnd, voldoende sprekend in het hoofd. De hals is voldoende verticaal, dus wel wat zwaar, zou iets meer lengte kunnen hebben. Al een correcte bovenlijn, het kruis is lang, wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft een voldoende kwaliteit. Achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig zien. De stap is actief, heeft een goede tact en is ook voldoende ruim. In een draf zouden we graag iets meer oprichting willen zien. Zou het achterbeen wat resoluter onder de massa gezet kunnen worden. Maar ook mede door de goede bouw en ontwikkeling vandaag een tweede premie. Ja, moet ook. Nou, dat is van gisteren. Het tuigen ging niet goed, die deed dat uit met drinken. Ja. Had ik wel mee gewonnen. Ja, niet normaal. Ja, dat waren goeie. S'avonds kwam het er wel uit, voor het regent vaak. Ja, dat klopt ja. Door ook nog, ja. Ja. Die loopt nog.
Ja, de uitslag van veulen nummer 8. Dus een veulen die iets meer ontwikkeld zou kunnen zijn. Iets wat langer gelijnd zou kunnen. Iets meer voorbeenlengte zou ook niet meer staan. Verder wel voldoende in verhouding. Een voldoende sprekend hoofd. De hoofd-halsverbinding zou iets lichter kunnen. De bovenlijn is wel voldoende. Kruis is voldoende qua lengte, iets hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Het achterbeen is al een fractie sabelbenig. In de stap sluit het achterbeen voldoende aan. In het voorbeen zou hij wat meer ruimte kunnen maken. Ja, in draf laat hij zich heel goed zien. Dan maakt hij veel ruimte, veel souplesse daarin. Maakt daarin ook heel veel balans. Het achterbeen treedt daar ook bij goed onder. Vandaag een tweede premie. Voor een hogere waardering zouden we graag in bouw wat rijker willen zien.
En dan de uitslag van veulen nummer 7. Het is een veulen die wel goed in verhouding staat en ook een voldoende front heeft. Een sprekend hoofd met een lange hals die voldoende verticaal gesteld is. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis is wel goed gelegen, ook voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zien we graag wat minder sabelbenig. In stap zien we veel ruimte. Heeft hij ook een goede takt waarbij het achterbeen goed aansluit. In de draf is die voldoende ruim. Zouden we graag wel iets krachtiger willen zien. Heeft hij een iets hoger ritme in de draf. In zijn totaliteit vandaag een tweede premie. Ja, dat moet wel gelden. Alleen dat is niet. Nee, maar
Ja, dan de uitslag van veulen nummer 11. Dat is ook een langgelijnd veulen die voldoende ontwikkeld is. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal, dus de hals is wel in totaliteit wat zwaar. De bovenlijn is voldoende sterk. Er zit ook een goede kruisvorm in en ook voldoende lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen een fractie sabelbenig. De stap, dat is wel graag wat we zien, is krachtig, met veel ruimte. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. En in draf zien we ook voldoende ruimte, ook voldoende kracht. Het zou het achterbeen wat meer onder de massa geplaatst mogen worden. Maar mede door de zeer goede stap krijgt Veulen vandaag een eerste premie. Nummer 11 bekwam een prachtige eerste premie. En die willen we natuurlijk even feliciteren. Nummer 11, dat is een vonger uit een Gjalt, moeder, grootmoeder. En die is van de familie van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Proficiat.
En dan de uitslag veulen nummer 10. Dat is een goed ontwikkeld veulen met een luxe uitstraling. Die ook hoogbenig is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal, ook veel lengte, maar heeft ook een goed front. De bovenlijn is correct. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel correct gesteld. De stap is actief, zou wat ruimer kunnen, zal voldoende krachtig in de stap. In de draf zien we ook voldoende ruimte. Ja, daar zou hij nog wat aan kracht kunnen winnen. Wel een goed ritme in de draf. In zijn totaliteit mede door zijn goede bouw- en rastype een tweede premie.
Ja, dan de uitslag veulen nummer 9. Dat is een veulen die goed in verhouding staat, ook voldoende ontwikkeld is. Een voldoende sprekend hoofd. De hals heeft lengte, verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn. Het kruis veel lengte, wel wat een fractie hellend. Beenwerkkwaliteit, qua kwaliteit is het voldoende. Het achterbeen is wel behoorlijk sabelbenig. Kracht in de stap. De draf, daar zien we veel ruimte. Het is lichtvoetig met een goed zweefmoment. Het veulen komt goed in balans. Vandaag in zijn totaliteit een tweede premie. Voor een eerste zou het beenwerk wat correcter kunnen zijn.
Dan de uitslag veulen nummer 15. Dat is een goed ontwikkeld veulen, ook een grote ramig veulen. Het hoofd zal wat meer uitdrukking kunnen hebben. De hals heeft voldoende lengte, zowel horizontaal gesteld. Voldoende bovenlijn. Het kruis heeft ook lengte, ook correct qua ligging. Het beenwerk is verder wel correct gesteld. We zouden de spronggewrichten wat beter afgewerkt willen zien. In de stap zien we veel ruimte, is ook actief. Ook voldoende kracht in de stap. In de draf zien we ook genoeg ruimte. Een goed schakelend vermogen. Het veulen krijgt vandaag een tweede premie. Voor een hogere waardering zouden we het beenwerk iets correcter willen zien.
Dan de uitslag veulen nummer 4. Een veulen die voldoende in het rastype staat. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Al een sprekend hoofd heeft. De hals voldoende lengte, wel iets horizontaal. Al een correcte bovenlijn en kruisligging. Het beenwerk heeft goede kwaliteit. Is mooi hard en droog. Is ook correct gesteld. De stap is actief. Zien we een goede tact, goede ruimte. Stapt makkelijk door het lichaam. In draf dan zien we wel voldoende ruimte, maar dan blijft hij wat hoog in het ritme. Dan zouden we hem graag wat meer in balans willen zien lopen. Ik heb vandaag een tweede premie.
Uitslag van nummer 17. Het is een merrieveulen die voldoende ontwikkeld is. Het zou in de romprichting wat opwaarts gebouwd kunnen zijn. Al een sprekend hoofd heeft. De hals is verticaal, voldoende lengte. De bovenlijn, kruisligging zijn correct. Beenwerk heeft veel kwaliteit, is hard. En ook goed gesteld. De stap zien we een actieve stap met een goede tak. Voldoende ruimte daarin ook. Met een goede losgelatenheid. In de draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Wordt ook aan de goede kant, wordt goed onder de massa geplaatst. Zowel wat voorzichtig in de draf. Zou daar iets meer oprichting in kunnen tonen nog. In zijn totaliteit, mede door het goede beenwerk en de goede stap, vandaag een eerste premie. Oké. Ik dacht eerder eigenlijk al, Edith zei. Voor de ontwikkeling. Ja, te jong. Deze zijn al veulens die toch in mei zijn geboren. Hè? Maar Ja, dat scheelt natuurlijk veel. En dat, even de eerste merrieveulens. Het is leuk dat die gelijk een eerste premie krijgt. En dat is nummer 19, Welmoed Lady. En dat is een gerbe uit een stermerrie. Lady Talina. En dat is een Sipke. Proficiat, meneer Korte uit Weert. Nee, ja, ik ben wel eens kijken, maar ik heb afscheid genomen van het shooting. Ik vond het niet zo leuk om het te doen en mijn ziekte is tot 10 jaar oud en ik vind het wel goed om te doen. Ja, ja, nou, we gaan er zeker wel naar voren en zo, maar ik ga nu niet met hem dat doen. Nee, nee. Ja, race 2 die week in de buurt van de Veers. Ja, ja. Nee, dat is prima zo. Ja. Ja, ze zijn nog wel eigenlijk met z'n drieën, maar die is een onze buren, maar ja, dat lukt ze niet goed, want er zijn nog twee die geblesseerd zijn. Dus dan zijn ze dan met z'n tweeën altijd aan de roer. Maar het is eigenlijk wel knap dat er maar 1 punt voor kort komt van de veulen Ah ja, zijn. en Ben 18 juli geboren is. Hè? ja, nou, dat zou wel leuk zijn. Ons was eigenlijk allemaal helemaal perfect, alleen die bouw was niet En dan is bij veulen zelf zo. Kijk, deze is heel ouder. Die is al niet meer zo overbouwd. Hè? En Ja. die jonge veulens die zijn allemaal waren dan helemaal voor en dan achter. Nee, ja, we kregen nog complimenten dat hij heel mooi was, typisch was. En ja, we hebben alleen maar complimenten gehad. Alleen ja, hij was nog niet sterk genoeg. Hij was nog een wiel te doen. Dus ze zegt, nou moet hij wel zeker weten Henk blijven, man. Want nou moet hij met een 3-jarige met eens kunnen. Zeg, als je zich gedraagt, dan... Kinderen versterkt, gewoon loodster. Hè? Ja, kan, ja, maar dan kan... Want dat kan daar natuurlijk in zo'n mens die veel keuren. Ja, maar dan is het ook... Ja, goed, gewoon sowieso laten keuren met 3 jaar, maar dan mag het er niet ruim zijn. Nee, Nee, dat moet wel daarom. eng zijn. Ja, daarom. Dus dan moet ik nog wel zien te handhaven dan de eerstkomende 3 jaar op mijn, op mijn rot. En als ik zie wat hij nou al doet, dan denk ik van, het is er eentje hoor. Jee. Beslist dat je in de groep ergens wilt spelen. Hè? Ja, daar. Dat kan niet, hè? Nee. Maar we hebben nog een waai aan de andere kant van de rijbak. Daar zit hij daar mensen heel mooi in als je eraf mag. Dus wijd zat weg van ons vijf. Ons vijf is nou heel braaf met dat wiel in de buik. Ja? Echt, het is een wereldtopverschil. Een heel ander ver. Dus we hebben al gezegd van als nou daar een mooi vullen uitvalt, doen we het nog een keer. Kijk, er zijn meer mensen die een vlies willen om te rijden. En dit niet uitmaakt of dat die ster of stamboek. Nee. Maar ik denk dadelijk, heel eerlijk gezegd, dat er best wel iets moois uitkomt. Ik zeg, en als het vrij anders had gelopen, was dat ook anders gelopen. Als dat met dat been niet was geweest, dat ze best wel mee naar huis gebracht. Want daarom doen ze nou ook zoveel tot dat afkeuren. Hè? En dat is wel fijn. De eerste komt dan niet, zegt maar, en dan
En die komt ook bij ons is geweest. Ja, maar stel, was het er even nog niet afweten. Want dan moet je buiten doen, dan word je in de lab. Nou, dat doen we niet zo slecht. Ik denk dat moet nou toch? Ja. Want je hebt toch met Reina met die, ook met die bruine verkeuring geweest? Of Ja. niet? Ja, hè? Daar hadden wij het net over. Verder ben ik toen niet Ik ben geweest. met Mats niet naar de keur geweest. Was Mats van Reina was toen, die is met Famke naar de keur Oh geweest. ja, Madsen. Nou ja, de zeg net zit die mensen die dan familie van overleden. Maar met mij allebei de koning maar. Maar dat vond ik wel grappig. Ik dacht, hoe valt ze nou af? Als je het zegt, En de uitslag van nummer 13. Het is een goed ontwikkeld veulen, die ook lang gelijnd is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft een goede lengte, is ook verticaal gesteld. Ook een mooie schuine schouderpartij. Een voldoende bovenlijn. Het kruis heeft lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Het achterbeen is wel een fractie sabelbenig. De stappen zien we veel ruimte, ook een goede takt. Ook voldoende activiteit in die stap. In de draf ook voldoende ruimte. Dan zouden we graag zien dat hij zijn bovenlijn iets meer los kan laten. En daarin iets meer kan schakelen, maar verder wel functioneel. Mede door zijn goede bouw en goede rastype vandaag een eerste premie. En ik zeg net al, ze hebben de oranje lintjes gevonden nu. Nummer 13, Jinske. Dat is een ouwert uit een kroonmerrie van Alwin. En die is in eigendom van Marije Schreven. Proficiat.
Dan de uitslag van nummer 16. Dat is een veulen die goed in het rastype staat. Wel iets op de voorhand gebouwd. Wel een veulen met voldoende front. Een sprekend hoofd. Hals is verticaal en ook voldoende lengte. De bovenlijn zou een fractie sterker kunnen. Wel een correcte kruisligging. Ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk voldoende gesteld. Wel een wat recht achterbeen. In stap zou het graag wat ruimer willen zien. Zou graag iets meer buiging in het achterbeen willen zien. Maar is wel voldoende takmatig daarin. In draf dan zien we voldoende ruimte. Maar zou graag zien dat hij wat meer oppast. Dus wat makkelijker in balans kan komen. In zijn totaliteit mede door zijn goede rastype vandaag een tweede premie.
Ja, dan uitslag van veulen nummer 18. Dat is een voldoende ontwikkeld veulen die ook lang gelijnd is. Zou in bouw wat meer opwaarts gebouwd kunnen zijn. Al voldoende sprekend is in het hoofd. Met een lange hals die verticaal gesteld is. De bovenlijn is wel redelijk correct. Zou wat meer bespiering kunnen hebben. Het kruis is voldoende lang, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel voldoende gesteld. De stap zien we graag wat meer ruimte. Zou daarin ook wat takmatiger kunnen zijn. In de draf zien we ook graag wat meer ruimte in het voorbeen. Het is wel voldoende lichtvoetig, maar het achterbeen zou wat meer krachtig kunnen zijn en wat meer ondertreden onder het massa. Wat vandaag in zijn totaliteit een derde premie. Voor een hogere waardering dan zou je wat meer moeten overtuigen in de beweging.
Ja, dan zijn we alweer toegekomen aan veulen nummer 17. Dat is een voldoende ontwikkeld veulen, die ook hoogbenig is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal, zou iets meer lengte kunnen hebben. De bovenlijn is correct. Het kruis heeft wel veel lengte, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel voldoende correct gesteld. In stap, die is ruim. Achterbeen sluit daarbij goed aan. Hij heeft ook een voldoende actieve stap. In draf zien we veel souplesse. Maakt hij ook een mooi zweefmoment. En kan hij ook goed schakelen, blijft hij mooi in balans lopen. Mede door de goede bewegingsvormen krijgt hij een eerste premie. En er is een eerste premie, catalogus nummer 17, Janna.
Een dochter van Mathies. Uit een Torbe stermerrie. Gefokt en in eigendom door de Groot van Wijk uit Leerdam. Van harte proficiat. Aan de uitslag van nummer 21. Dus een veulen die wel voldoende ontwikkeld is, maar wel iets beknopt aandoet. Het zou ook wat meer voorbeenlengte kunnen hebben. Dan een voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal, ook voldoende lengte. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. De lendenen zouden wat mooier aan kunnen sluiten. Het kruis heeft lengte, is wel wat hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Het achterbeen is iets sabelbenig. Verder wel correct gesteld. In stap zien we voldoende takt. Is die wel wat gehaast, zou die wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. In draf daar zien we wel voldoende ruimte, maar daarin zou die wat opwaarts moeten draven. En blijft hij wat hoog in het ritme. Vandaag is totaliteit een derde premie.
Ja, dankjewel. Uitslag van veulen nummer 22. Dat is ook een veulen die iets langer gelijnd kan zijn, die iets beknopt aandoet, maar wel een positieve romprichting heeft, zo horizontaal gebouwd. Wel een sprekend hoofd heeft, de hals is verticaal, ook voldoende lengte. Bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft wel veel lengte, maar is wel wat afhellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, dan zouden we het achterbeen wat minder sabelbenig willen zien. In stap zien we een achterbeen dat goed aansluit, dus ook voldoende actief in die stap. In de draf, ja, daar zien we gewoon een functionele draf, waarbij ze het achterbeen voldoende goed gebruikt. Vandaag is totaliteit een tweede premie. Zeker, ik heb hem laat vanaf. Is dat geen slim op, denk ik toch of wel? Ja, voor mij. Oh, nee joh. Ja, voor mij maakt het niet uit, man. Hij is precies lang zat, hè? Heeft hij nog veel ruimte daar bij?
Ja, dan de uitslag van veulen nummer 20. Dat is een voldoende ontwikkeld veulen. Die we misschien in iets betere conditie hadden willen zien, maar hij heeft wel voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is voldoende lang, ook voldoende verticaal. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft een goede ligging, zou wel wat meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig zien. De stap zien we een goede ruimte, een goede takt. Stapt ook makkelijk door het lichaam. En in de draf ook daarin zien we een goede ruimte. Laat een functionele draf zien met een goed ritme. En mede door de goede bewegingen vandaag een tweede premie.
Ja, dan zijn we aangekomen tot, zover ik kan zien, het laatste veulen van deze rubrieken. Nummer 14. Dat is een goed ontwikkeld veulen. Zou voor het mooie wat opwaartse gebouwd kunnen zijn, maar wel voldoende lang gelijnd. Heeft een sprekend hoofd, de verticale hals die ook voldoende lengte heeft. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft de lengte, is wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, is hard en droog. Het achterbeen is wel een fractie sabelbenig. De stap is vlot en actief. Hij laat daarin ook een goede tact zien. In draf zien we, ja, dan maakt hij veel houding, een goede balans. En opvallend dat hij makkelijk kan schakelen in die draf. Krijgt vandaag een eerste premie. Ja, deze hadden eigenlijk bij ons nog thuis veulen kunnen. Dat was niet helemaal fit. En de veulen, ja, dan kwam het eens met de dingen zo apart dat wij. Nou liet hij nog niet zien wat hij kon, hoor. Hij kan nog meer, ja. Hij kan zo apart lopen, de veulen. Ja, dat zie je nu wel. Ik zeg van heel brand, ja, maar de goede veulens zien te komen mee op de keuring. En die andere Matthias is ook goed voor. Die moet dan een beetje stimuleren. Ja. Hij liep nog goed, maar hij kan thuis. Met die man zit in de wei één keer zo.
Dames en heren, graag rubriek 5 naar de vooropstelling. Dan kunnen we rond gaan stappen. Rubriek 5 naar de vooropstelling. Graag de deelnemers aan rubriek 5, de premiekeuring voor 4 jaar en oudere veulenboekmerries, naar de vooropstelling. Gaat alle paarden naar de vooropstelling. Dus dat zijn catalogusnummers 24 tot en met 29 naar de vooropstelling. Dus op dit moment in de baan de 4 jaar en oudere veulenboekmerries, waarvan catalogus nummer 25 is afgemeld.
Ja, dan zijn we toe aan 4 jaar en oudere vullenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterrenverklaring. In de baan nummer 24 is een merrie die in zijn totaliteit iets lichter in de massa zou kunnen zijn. Iets meer voorbeenlengte zou niet meer staan. Wel voldoende sprekend is in het hoofd, wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Een hals die voldoende lengte heeft, ook verticaal gesteld is. De bovenlijn is wat strak, het kruis is wat hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk zouden we graag iets meer kwaliteit willen zien. Ook het achterbeen is wat sabelbenig gesteld. In de stap zou hij wat meer ruimte mogen maken. Het is wel voldoende takmatig. Het zou wat krachtiger kunnen zijn. In de draf, daarin maakt het voorbeen wel ruimte. Het toont ook een voldoende zweefmoment, waarbij het achterbeen wel wat verder door kan treden. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, dan hierbij het resultaat van nummer 26. Dat is een grootramige merrie die ook voldoende lang gelijnd is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft voldoende lengte, is wel wat horizontaal. En dan een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft wel lengte, maar is wel sterk hellend. Het beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit willen zien. Ook het achterbeen is wat sabelbenig. In een stap zien we voldoende ruimte en takmatig. Maar zouden we graag wat actiever zien en wat krachtiger. In de draf, daar blijft ze wat op de voorhand. Zou ze wat meer ruggebruik kunnen tonen, maar heeft daarin wel een goed ritme. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, dan de uitslag van merrie nummer 28. Het zal een royaal gebouwde merrie die lang gelijnd is, die voldoende in verhouding staat. Een voldoende sprekend hoofd heeft. De hals zou wat langer kunnen zijn, wel voldoende verticaal. Wel een goede bovenlijn. Het kruis heeft lengte, is wel erg hellend. Het beenwerk zouden graag wat meer kwaliteit willen zien. Met name de bouw van de spronggewrichten. We hebben wel royale hoeven. In de stap dan zien we veel ruimte. Hij is daarin ook actief. Dus het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draf daar zien we, heeft hij een goed ritme. Alleen blijft hij wat op de voorhand. En zou het wat krachtiger kunnen zijn. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek. Vandaag zonder premie.
Ja, dan de uitslag van nummer 29. Dat is een merrie die iets beknopt aandoet. Het zou wat meer beenlengte kunnen hebben. Zou ook wat meer jeugd uit kunnen stralen. Maar wel een voldoende sprekend hoofd heeft. De hals is verticaal. Zou wat meer lengte kunnen hebben. Wel een voldoende bovenlijn heeft. Het kruis heeft lengte. Is wel wat afhellend. Beenwerk, voldoende kwaliteit in de benen. Wel wat sabelbenig achterbeen. In de stap, daar zien we voldoende ruimte en tact. Dat zal wat krachtiger kunnen zijn. In de draf, daar zien we juist graag wat meer ruimte in het voorbeen en wat meer schoudervrijheid. En heeft hij wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou hem wat verder onder de massa kunnen plaatsen. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Alvast een oproep voor de volgende rubriek. De 3-jarige veulenboekmerries graag klaarmaken voor de vooropstelling. Ja, dan zijn we aan het eind van de rubriek 5, de 4 jaar en oude veulenboekmerries. We hebben in totaal 5 paren gekeurd. Nummer 24, 26, 28 en 29 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. Nummer 27 is terug voor primering. Nummer 27 heeft een voldoende jeugdige opdruk, die ook een voldoende romprichting heeft. Zal wat sprekender kunnen in het hoofd. De hals is voldoende verticaal, heeft daar ook voldoende lengte in. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis wel lengte, maar is wel vrij afhellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Wel royale hoeven, waar wel bij de voorbeenstand wat correcter zou kunnen zijn. In stap zien we een goede ruimte. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draf zien we ook voldoende actieve draf. Ook een goede ruimte daarin. Voldoende buiging in het achterbeen. Zal wat meer in oprichting kunnen komen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Gefeliciteerd. Als de relint is aangehangen, graag even een ererondje voor deze 5-jarige Grutsk van Dynamis. Een omermerrie uit een Duitse vader. Gefokt in een eigendom bij Maurice in Wadernooien. Van harte proficiat. En ondertussen een oproep voor de volgende rubriek om klaar te staan voor de vooropstelling. Catalogusnummers 30 tot met 34 na de vooropstelling.
wijze geen sport gaan halen.
De vooropstelling is 30, 32, 34, 31, 33. De voorlopige plaatsing. 30, 32, 34, 31, 33. En graag de volgende groep voor de vooropstelling klaarmaken. De volgende groep 3-jarige Veulenboekmerries ga ik klaarmaken voor de vooropstelling. Dan kunnen we verder met rubriek 6a, de 3-jarige Veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Te beginnen met nummer 33. Nummer 33 hebben we in de groep even terug laten komen om hem wat meer in ontspanning te laten komen, in de hoop dat hij in de stap ook zijn ontspanning zou vinden. In zijn totaalbeeld is het een merrie die voldoende in verhouding staat, wat eerder in het hoofd zou kunnen zijn. De hals zou wat meer lengte kunnen hebben, wel voldoende verticaal. Een correcte bovenlijn met een opvallend lang kruis, ook goed gelegen. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de draf dan blijft hij wat op de voorhand. Dan zou het achterbeen zou hij wat meer kunnen buigen en wat krachtiger onder kunnen treden. In de stap, zoals gezegd, hebben we hem even wat meer tijd gegeven. Maar dan komt hij toch moeilijk in ontspanning en mist hij de tact. Dus de merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan gaan we verder met nummer 31. Dat is een merrie met veel front die lang gelijnd is. Ook al een correcte romprichting heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Een lange hals heeft die voldoende verticaal gesteld is.
Een correcte bovenlijn, een kruis die voldoende lengte heeft, wel een fractie hellend is. Het beenwerk is voldoende gesteld, van iets hol voorbeen. En we zouden met name de sprongwrichten wat correcter willen zien. In de stap zullen we graag wat meer ruimte zien, wel voldoende takmatig. Achterbeen kan daarbij wat meer aansluiten. In draf zien we voldoende ruimte, goed ritme. Kan de achterbeen wordt voldoende onder de massa geplaatst. Vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zouden we het beenwerk graag wat correcter willen zien. Dan nummer 34. Dat is een langgelijnde merrie die licht in de massa is, ook voldoende jeugduitstraling heeft. Zou wel wat sprekender in het hoofd kunnen zijn, maar de hals heeft lengte, is ook voldoende verticaal. Bovenlijn zou wat krachtiger of sterker aangesloten kunnen zijn, want het kruis heeft een goede ligging, ook veel lengte daarin. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is iets sabelbenig, maar heeft wel royale hoeven. In stap, dat zien we voldoende ruimte, ook voldoende activiteit. Achterbeen sluit daarbij goed aan. Ook in de draf daar zien we voldoende balans en een correct gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En dan gaan we verder met nummer 32. Dat is een langgelijnde merrie die in de romprichting misschien wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn, maar ook weer goed in verhouding staat. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou een fractie lichter kunnen. Maar wel een lange hals die voldoende verticaal is. Ook een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is lang, maar wel hellend. Het beenwerk heeft goede kwaliteit, wordt correct gesteld. In de stap zien we veel ruimte. Daar ook een goede takt en het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf, die is krachtig, heeft een goed gebruik van het achterbeen. Laat ook een goed zweefmoment zien in de draf. Ook deze merrie vandaag stamboek, ster met een tweede premie. En dan op kop in deze rubriek, nummer 30. Dat is een merrie met een goede rasuitstraling, die ook veel jeugd uitstraalt, wel mooi in verhouding is, goed in het exterieur staat. Een sprekend hoofd met een lange hals die verticaal is, ook een goed gevormde hals. Een correcte bovenlijn. Het kruis is wel wat hellend, wel voldoende qua lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel een goede kwaliteit zelfs. Alleen het achterbeen zien we graag wat minder sabelbenig. Stap heeft een goede takt, is ook voldoende taktmatig. In draf zien we ook weer een goed gebruik van het achterbeen, is krachtig, heeft daar een goed ritme, laat ook voldoende souplesse zien in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen, stamboek, ster met een tweede premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Nou, 3 mooie nieuwe stermerries en een merrie met een derde premie als uitslag. Van harte proficiat eigenaren en graag een ereronde.
Nummers 30, 32 en 34 kregen zijn ster met een tweede premie. En een oproep meteen voor de volgende rubriek voor de vooropstelling.
Zo, dan zijn we beland aan de uitslag van groep 6b, de 3-jarige Veulenboekmerries voor stamboekopname. 4 paarden gekeurd, ook alle 4 terug voor primering. We beginnen bij nummer 37. Nummer 37 is een langgelijnd paard die iets meer voorbeenlengte zou kunnen hebben. Voldoende sprekend is in het hoofd. We zouden de hoofd-halsverbinding graag wat lichter zien. De hals is verticaal gesteld, zou wel wat meer lengte kunnen hebben. Maar een correcte bovenlijn heeft. Voldoende lengte in het kruis, wel een fractie hellend. Kwaliteit beenwerk is voldoende, ook correct gesteld beenwerk. In de stap zien we graag wat meer ruimte. Dus wel voldoende actief, maar dan missen we zo nu en dan de tact. In de draf dan missen we ook wel wat de ruimte. Zou die wat meer schoudervrijheid kunnen hebben. Wel voldoende buiging in het achterbeen, maar daarbij zou wat meer door kunnen treden. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 35. Dat is een merrie die een jeugdige opdruk heeft, die goed in verhouding staat. Wel een voldoende sprekend hoofd heeft. Al een fractie zwaar in de hoofd-halsverbinding is, maar wel een lange hals heeft die ook verticaal gesteld is. Correcte bovenlijn heeft. Ook het kruis heeft lengte, correcte ligging. Het beenwerk heeft veel kwaliteit. Het achterbeen is wel een fractie sabelbenig, maar wel royale hoeven. In stap zien we veel ruimte. In ontspanning zien we een goede tact en heeft hij daarin ook voldoende kracht. In de draf zien we goed gebruik van het achterbeen. Hij komt daar makkelijk in balans, toont ook veel ruimte in het voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan nummer 38, een langgelijnpaard die goed in verhouding staat. Voldoende sprekend is in het hoofd. Een goede halsvorm, voldoende lengte in de hals, wel een fractie horizontaal. Een goede bovenlijn, het kruis is iets hellend, zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit en een correct gesteld achterbeen. De stap is ruim, actief, het achterbeen sluit daarbij ook goed aan. Heeft ook een goede kracht in de stap. In draf zien we ook voldoende ruimte. Zouden wat meer ruggebruik, wat meer souplesse kunnen hebben, maar hij heeft een goed gebruik van het achterbeen. Komt ook makkelijk in balans. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek, ster 2e premie. En dan op kop in de groep nummer 36. 36 is ook een langgelijnpaard die een goed front heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Wat een lichtere hoofd-halsverbinding zou kunnen hebben, maar al een royale hals met veel lengte, verticaal gesteld. Correcte bovenlijn heeft. Het kruis is lang, wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft goede kwaliteit, ook correct gesteld. De stap is ruim actief, voldoende krachtig. In draf daar zien we goede souplesse, correct gebruik van het achterbeen, loopt makkelijk in balans. Ook deze merrie ster met een 2e premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Zeg dat niet te snel.
En weer dezelfde uitslag als zojuist. Dus 3 nieuwe stermerries, tweede premie en een derde premie. Van harte proficiat, eigenaren. En dan meteen een oproep voor de premiekeuring van 4 jaar en oudere stamboekmerries. Graag naar de baan. De paarden hoeven niet naar een vooropstelling, dus kunnen 1 voor 1 gekeurd. 39 tot en met 42. Melden bij de baan. Van rubriek 7 zijn catalogus nummer 39 en 40 afgemeld. Dus graag 41, 42 en 43 naar de baan.
Ja, de uitslag van nummer 42. We hebben hem even goed bekeken nog. Het is een merrie die lang gelijnd is, een heel royaal gebouwde merrie is, die goed in verhouding staat, maar heel correct is in zijn exterieur. Een sprekend hoofd, een iets zware overhalsverbinding. De hals heeft wel lengte, ook verticaal, maar iets zwaar in de hals. Wel een correcte bovenlijn en kruisligging. Een beenwerk, ja, dan hebben we toch wel een bemerking op het voorbeen. En ja, dat zien we in de stap ook ietsjes terug, dat hij wat moeite heeft om zijn goede tak te vinden. Vandaag geen premie. Nummer 41 mag erbij komen. Ja. Welke moet op kop? Ik heb die niet gezien.
Dan zijn we alweer aangekomen bij rubriek 7, de 4 jaar en oudere stamboekmerries voor eventueel sterverklaring. Nummertjes 39 en 40 waren afwezig. Nummer 42, zoals zojuist gehoord, geen premie. Dan hebben we terug nummer 43 en nummer 41. Te beginnen bij nummer 41. Nummer 41 is een hoogbenige merrie die royaal gebouwd is. Die zal wat meer jeugd uit kunnen stralen. Wel een sprekend hoofd heeft. Een hals die voldoende lengte heeft, wel wat horizontaal aangezet. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis zien we graag wat minder hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven. Is wel wat week gekoord, met name in het voorbeen. De stap is wat kort, wel actief en voldoende krachtig. Het zal wat meer uit het schouder mogen stappen. In draf zien we wel voldoende ruimte, ook wel voldoende buiging in het achterbeen. We zouden toch graag wat meer souplesse willen zien en dat hij wat meer tot dragen komt. Vandaag een derde premie. En dan gaan we verder met nummer 43. Een merrie die misschien iets royaler in de voorhand kan zijn. Al een voldoende langgelijnde merrie is. De hals is wat horizontaal aangezet, heeft wel voldoende lengte daarin. De bovenlijn is correct. Het kruis heeft lengte, wel wat hellend. Het heeft een goede kwaliteit beenwerk, ook voldoende royale hoeven. Merrie heeft een hele opvallende stap die veel ruimte laat zien, ook heel krachtig kan stappen. Het achterbeen sluit daarbij goed aan en laat daar ook veel lossigheid in de stap zien. In de draf, dat is heel functioneel. Voldoende gebruik van het achterbeen, blijft er wel iets op de voorhand, maar zoals gezegd wel een hele functionele draf. Deze merrie wordt vandaag ster verklaard met een tweede premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Een ereronde voor deze stermerrie. Eigenaren van harte proficiat. Met deze ster, catalogus nummer 43, Leili van der Vaart. Gefokt door Van der Vaart en in eigendom van Vos in Poederooien. En meteen een oproep voor de rubriek 12, dat is 1 paard, 3 jaar en oudere Veulenboek Kruin, catalogus nummer 44, graag naar de baan. Dus graag meteen door met catalogus nummer 12 en de volgende, rubriek 12 en rubriek 17. Deze paarden mogen naar de baan. Wie het eerst klaar is, mag het er eerst in. Catalogus nummer 44, graag, of catalogus nummer 45.
Ja, dan zijn we al bij rubriek 12. Dat is een veulenboekruin voor stamboekopname, eventueel sterfverklaring. We hebben er eentje, nummer 44. Is een ruin die opvallend goed in verhouding staat, met een heel correct exterieur, met een goede romprichting. En sprekend is in zijn hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Ook een goed kruis, goede lengte, goede ligging. Het beenwerk is van een goede kwaliteit, het is ook goed gesteld, met royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte en kracht en ook een voldoende tact. In draf zien we veel balans, gebruikt hij zijn achterbeen heel goed, kan makkelijk schakelen, toont ook veel souplesse. Deze ruin wordt opgenomen in het stamboek, sterverklaard met een eerste premie. Van harte. Een prachtige eerste premie voor deze 3-jarige ruin. Catalogus nummer 44, Michiel van der Domstede, een zoon van Mathies uit een Epke-moeder, gefokt in een eigendom bij Van Leeuwen Rox in Langbroek. Van harte proficiat. En een ereronde. En ondertussen een oproep voor catalogus nummer 45. Graag meteen ook naar de baan.
Oké, dan gaan we verder met het laatste paard van vandaag. Een Vulleboek hengst die hier komt voor eventueel sterverklaring. Nummer 45 is een langgelijnde hengst. Zal voor het mooie iets opwaartser gebouwd kunnen zijn, maar heeft wel een hele royale voorhand. Met een voldoende sprekend hoofd. En hals heeft veel lengte, verticaal gesteld. Wel een fractie zwaar is een hoofd-halsverbinding. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, is correct gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is fractiesabelbenig. In stap zien we een goede ruimte, waarbij het achterbeen goed aansluit. En in draf, ja, daar zien we wel een goed gebruik van het achterbeen. Hij heeft daar wel veel buiging in. Zou misschien iets meer in oprichting mogen lopen, maar toont voldoende souplesse en balans. Deze hengst wordt vandaag ook sterverklaard. Eigenaren van harte. Catalogus nummer 45. Jannes van Krinneshof krijgt een ster. En deze jurrezoon uit een beerdmoeder is gefokt door Bianca Kersten en is een eigendom van Stefanie Danul in Goch. Van harte proficiat. Nee hoor, mooi, genoten. Ja. Ja, in klein comité stond het al over te hebben over het hoge sterpercentage. Nou, hartstikke leuk om op deze middag zo af te sluiten met al deze sterretjes. En een mooie ster Ruin en een mooie ster Hengst. Dus proficiat alle sterontvangers. En tot de volgende keer.